Buiten wordt het al snel kouder. Dus binnen bij de kachel ben ik gauwer. Van chocomel kom ik dik zonder sheet. Zoals altijd. Al sneller biegel weer te veel gegeten. En dan denk ik, had ik mich toch maar bescheten. Achteraf heb ik dan echt veel speed. Zoals altijd. Iedere nacht word ik wakker van de pijn. Dan moet ik weer heel nuttig naar de play. Het voelt dan wie een vol magazijn. Shit te laat, het zit nu op mijn knie. Ik moet zeggen, beter erop letten. Dat ik weer niet al te veel eet van kroketten. Meestal door gaat Berger niet te wiet. Zoals altijd.